Het is altijd een hele leuke loop. Het is eigenlijk een mooie betierde loop in het seizoen. Dus het is leuk voor de wandelaars die rennen en het is leuk voor de hutrenners die rennen die vaak hiermee hun seizoen wat dieper. En het is altijd iets wat voor waarde we hebben. Het is natuurlijk, het kan alle kanten uit in deze tijd. Maar ik geloof dat we dit deze keer heel mooi treffen. Het lijkt nog heel mooi waar. Het is, ik heb net mooi treffen denk ik op dit moment. Hoeveel wandelaars ben er van de mooie start, Sjoerd? Er zijn van de mooie betiet 250 wandelaars ongeveer, schatten wij in, voortgaan. Ze zijn inmiddels de post in Broeksterwoud alweer al passeerd. Er ben ook ons onderwijs naar de Westrijn. En er ben daarna ons onderwijs naar de zoekerij in Den Waard. Nou ik het idee dat deze Bonifatiusloop een van de succesvolste is. Groei je hem elk jaar nog in het ondernemersaantal, Sjoerd? Nou eigenlijk vreemd genoeg wel, want wij denken steeds van nou, dit mag het wel wezen en alle jaren kan je meer dan over 80. Het aantal wandelaars zullen nog iets leger lezen dan verleden jaar, dat zal ik alles met watermeid zien hebben. Maar de hutrenners lezen we mooi op koers met de voorinskroos en we hopen vanmiddag op een heel soort na-inskroos. Wij nou voor goede onwijzingen dat er een heel soort mensen binnen die van plan zijn om te komen, ik al hinten nog net inskroen. Dus wij verwachten een hoop mensen van vanuit Friesland, Grains en soms nog wel verder wij. Dat is gewoon heel mooi om te zien. Dus allemaal ingrediënten genoeg om een prachtige hutrendag van de maatje. Daar gaan we zeker voor. Ja, we verwachten een hele mooie dag van de maatje en alles ligt er tot nood ook op. Waarom vind je hem dit nou zo leuk, dit hutrennen? Het is sportief. En het is gewoon leuk om te doen. En waarom vind je het ook leuk? Ja, het is wel leuk 1 keer per jaar gewoon lekker hut rennen. Ja. En dat vind je ook leuk, gewoon 1 keer per jaar hutrennen of doe je het wel eens vaker? Nou, dit is de eerste keer, want Bente die hier me vregen. Dus wij samen doen. Oké, dus dan zoest je eerst helemaal naar het rennen dus? Nee, want Bente me vregen. En dan wist ik nog. Hoe is dat? Heel leuk. Is dat stiekem een beetje verwacht of toch zo wat gebeurt me nou? Ik ren helemaal voorop. Ja, ik schiet eigenlijk 180. Nou, hier is voor de camera zit Jacob van der Gaal in nummer 12 van de kidsrun van groep 7 en 8. En Jacob is volgens mij net helemaal tevreden. Nog wel, Jacob? Ik ben wel tevreden, maar ik ben wel tevreden met de tweede plak. Maar stiekem is dat krijg ik wel eerst weer een wondsiders, Jimmy. Ja, nou, de een is beter dan de andere, dus dan houdt het op. Ja, nou check ik hier op die shirt een heel oornummer zeg staan. Jongen 168, een geel nummer. Dus ook iets volgens mij nog een keer in, of net? Ja, ik heb eerst de 2,2 die dat wie dus de kidsrun. En nu wil ik de 4 nog een keer doen. Is dat net wat er volop in je nooi of denk je van nou red ik me mooi? Nee, dat is net te prutten. Nee. En voor de 5 kilometer, wat was daar? Had je een bepaalde tijd in orde die is graag rennen was? Of zei je van ik doe gewoon mooi voor de leuk? Nee, ik doe gewoon mij voor de leuk. Want ik ben nog wat 12 hier en ik denk net dat ik eerst of 12 of 3 wil. Dat denk ik net lukken. Maar dan is meedoen belangrijker dan winnen, of net? Dan wil ja.